leuke pelk, hè. Maar aangezien we redelijk wat kapelkens al gehad hebben in Ongerweeg, moet ik eigenlijk meer door aan het kijken. Ja, peert. Oh, wacht even. Anders leest ze dadelijk onder het busje. De familie Nessen. Ja, ja. Trekpaarden mijn hobby. Ik ben bang dat dat niet meer toe is, jongens. Wat bleef? De pijl ophouden, slaap ze naar binnen toe. Is er immers toestaan? Hij is al wel. Dus de pinnenmoer. Dan niet dat ik aangevallen weer door een of andere kooi en hond of zo. Hè? We hebben wel hond, maar die vallen niet aan. En dan achter hem. Op 10 verantwoordingen, hè? Oh, nou ja, onmiskenbaar. Die, hund, papegaaien. En de deur is gek op slot. Nee, dat is geen, hè. Hij moet er nog een keer terugkomen. Dan is er nog een peer, de peerdenshow of weet ik wat. Iets wat met peer te maken heeft, misschien. Meestal. Goedemiddag. Nee. Ik woon zo jong in de buurt. Oh, ik hoor het hier. We waren net in Holblierik geweest en toen kregen we een tip van de mossels op de Horstelweg om De kijken. burgemeester van Halblierik is geweest dan. En dat is? Wil. Nee, Nee. Matje van de Koperen. Maat Ewals, Dat zegt echt niks nou. tegenover de Bekker. Ja. Ja, dit is familie van de burgemeester weer, van Halblierik. Ja, ook met de venloop altijd in het Alzheimer rondriet. Dan was er maar wat te doen in zo'n Halblierik. Dus hij is goed dat ik op de staatsberoep geweest. Dus. Oh zo. Ja, daar ben ik al wel heel lang weg bij de staans. Ja, dat is L1 natuurlijk. Hè. Maar dit best gewoon even. Ja, ik wil net al een struitje nemen, ik denk misschien inbreken. Heel iedereen in de gaten. Hè. Dat hebben ze al dukker over dit gezag, hè? Ik denk goed, wel goed voor mom nog al. Ik denk, hè. Maar Horstelweg, echt die biotoop? Ja, Ja? wel 41 jaar dus, toch wel. En hoe oud best als ik vroeg me? 44. 44? Ja. Dan zijn er toch ergens 3 verloren jaren. Ja, dat was tegenover het trefcenter. Toen was ze door te bouwen. En nu, wat zit dat? De Lidl of de Quantum. Oh, door? Is die door geboren, hè? Goed op straat. Ah, dus eigenlijk hoe het fan. Toch? Nee, volgens mij is dat de Vechters. De Vechters. Dat is toch weer anders, hè. Er zien er niet veel die kunnen zeggen dat ze op het industrieterrein geboren zijn. Nee. Maar dat was toen nog niet, hè? Nee. Ja, wel, tuurlijk. Dat was allemaal in de striettrein door. Dat soort, die trefcenter, daar kwamen we in de striettrein er al. Maar en waar woont het tegen? Een stukje verderop? Iets verder bij de brievenbus toch. Bij de brievenbus. En Horstelweg, ik heb me altijd laten vertellen dat Horstelweg is een beetje een... het is natuurlijk, formeel is het Blierik. Ja, maar aan de goede kant van het spoor. Oh god. Dus, Oei, ja. Ja, Dirk Huurse van aan de goede of de slechte kant van de Maas. Nee. Maar wordt dat hier ook al, ja, dit is de goede kant van het spoor? We zijn wel bijgetrokken, laten we het zo zeggen. Oh. Vroeger was het veel erger allemaal. Dat het toch wel een hele buurt apart was.
Maar we hebben ook gewoon toegelaten tot ons kolonie eigenlijk. Ja, je hebt ook nou... Verbroederd. Verbroederd? Ja. Ze werden geaccepteerd. Ja, vooral met vastenavond te merken. Hè. Met een boken en een blierik en de wortelpen natuurlijk. Ja, de boken, dat zijn de wortelen schrabbers. Ja. Daar is de poerkerplaak. Boeken, ja. Hè, dat is hol En dan blierik. wortelpen. En de wortelpit, ja, naar mijn hoes. Je hebt toch een eigen... Ja, we zijn een duikenleer. De duikenleer. Ja, we zijn gewoon apart. Hè. Niks met wortels te maken. Maar is dat dan een liende Horstelweg, de duikenleer? Ja. Ja, met aangrenzende struitjes natuurlijk. Dat is iets groter geworden hoor. Als ze maar aan de goede kant van het spoor zit. Ja. Aan deze kant van het spoor. Maar voor een vastelovensvereniging is dat toch een heel klein gebiedje, of niet? Want wie doet je dat met zien we er hebben nog mensen... steeds een eigen prins en eigenlijk al, dan moet ik denk onderhand de 70ste. Dus wij liggen eigenlijk voor op die dorpgebieden van zeg maar Holblierik en Den Broken. Ja, dat toen ik geen kavelvereniging. Daar waren we hier mee, heeft een Horstelweg. Met een duikenleer. Ja, zeker. Maar hoe doe je dat dan? Want dan heb je al 70 prinsen gehad. maar We zien er ook al mensen 3 keer prins geweest. Nee, ook nog niet. Dat mag niet. Nee, dat mag niet. Nee. We kriegen toch steeds iemand. Dat is ongelooflijk, maar... En we hebben er nog, zo'n 25 in het verschiet. Dus. Dat klinkt alsof je ook bij een duikenleer zit. Ja, zeker. En al wel prins geweest. Welk jaar? 86. Dat is al een paar jaar geleden. Goeiedag schotelman, dan was ik er wel... Hoe oud was het? 25 jaar... Nee. Dat is 30 jaar geleden. Volgend jaar. Wacht even. En de wist veel... Nee, dat kan niet. Nee, dat kan ik. Dat kan niet. Wacht even. Nou, toen ben ik 84 jeugdprins geweest. Hè. Wacht, ik zit helemaal in de verkeerd. Jeugdprins en toen 2006 denk ik dat ik dan grote prins ben geweest. Ja. Ja, dat is het allemaal hoor. Dus jeugdprins en grote prins. En Er was nog een jeugdvereniging. Hè. Binnen de carnavalsvereniging? Of in de... Dat is weer apart. Dat is ook weer ook van een duikenleer, de jeugd. Nou, dat moet ik nog moest hebben. Zal de vrouw wel zien of zo? Ik denk het niet. Nee? Ik wist me niet. Vakantie. Moet ik zelf eten. Hè. De is vakantie. Ja. Dus al weg geweest. Ja, 2 dagen naar Kochem. Oh. En de rest, ja, als ze een grote tuin is, moest ik veel doen toe. Maar Kochem, de wienfeesten, die zien toch pas in oktober of zo? Nee, gewoon zo even wat. Even 2 dagen met de vrouw de route. Dukker geweest al door, die komt rijden. Ja, wel en zo. Ja. En dan gaat je met z'n tweeën even een paar echt route. quality time. Precies. En dan pak ze een hotelletje. Een hotelletje gepakt, ja. Lekker eten door. Hè. En door ze nog drag overal. In de stad is het overal wat minder. Hè. Bedoel ze heen? Ja, hier, als het zo is. Dat is ook wel jammer. Ben je in de stad geweest in het weekend? Nou, ik ben zelf ook op vakantie geweest, maar wat is dat minder geworden dan in de stad? Ja, dat is te veel allemaal. Nou, we doen de paradefeesten. Ja. Afgelaast hoorde ik. Nou, veel 50's waren er. Ja, super gezellig toch? Beetje pech met het weer gehad. Heel pech met het weer. Dat gebeurt eindelijk, of 3 keer in de 100 jaar geloof ik, zo'n regenbui. Ja. En net nu. Nou, een goede organisatie en alles, goede muziek. Ja, dat was wel jammer. Ja, hopelijk volgend jaar weer. Ja, dat zal de 4e keer weer dan. En ik geloof de 3e keer regen. Maar vindt ze niet dat Venlo erop vooruit gegaan is met de Maasboulevard en de Nieuwe Haven? Dat is toch een beetje de nieuwe hotspot van... Ja, maar ze zeggen dat er dan toch te veel te doen is. Stel nou nog op Facebook gelezen, daar kan ik je ooms dan gaan het verhaal erover uit. Dat is de kluifte van de horecaondernemers, is dat een baas daarvan. Ja. Dat te praten, nu gaat een Hertog van Gelder weer dicht. Ja, dat was toch een super kroeg. Ja, de parade is het moeilijk hè? Ja, maar wie kent dat? Omdat er op andere plaatsen weer meer is bijgekomen. Dat lijkt me wel, ja. De aandacht verplaatst zich en dan krijgen de andere kasteleins die krijgen het moeilijk. Nou, dat is toch jammer. De gest wou als Blierikse wou geer naar de stad? Daar komen we vooral. Klinkt dat diplomatiek? Ja. En Blierik dan? Blierik heeft altijd ook wel een beetje
Ja, dat Zo is van, in de stad kriegen ze alles voor elkaar en wij moeten er veel harder voor knokken in Blierik. Ja, dat is ook. Is dat zo? Hè? Ja, ja. Maar er zien ook wel een paar kasteleintjes flink in de weg zitten dan maar in Blierik. Dus er is wel toekomst voor Blierik? Dat proberen ze wel, toch Ja? wel. Ja. Dat proberen ze ook best wat te doen. Dat café, dat is nog steeds een café? Dat is nog steeds een café, dat is het En enige. dan hebben ze een... Dat is een wijkgebouw van ons. Dat is het wijkgebouw. Ja. Zit je door ook met de carnavalsvereniging? Daar zitten we ook natuurlijk, ja. Maar dat is eigenlijk voor officiële dingen en zo. Hè. En dat is de Oerloodklep. Oh, dat is de Oerloodklep. Dat is, als het daar officieel af is gelopen, dan moeten we daar naartoe. Ah, oké. En tot hoe laat mag hij open blijven? Ja, tot 2 uur. Tot 2 uur. En, Dan is het dak nog niet afgelopen. nee. En als het dan doorkloren is, wat gaat er dan verder? Betekent de keuken Meestal in eierbak, een tuinhuisje of zo, ja. Dat gebeurt ook heel dag. Hé, maar hier moeten we echt nog een keer terugkomen volgens mij. of niet? Ja, dat is een compleet museum. Is dat ook een begrip in de buurt? Ja, we zeggen altijd de Efteling. Oké. Dan zorgen we via internet verkortingskeertjes voor de Efteling en dan bellen we Ja, nog maar een keer aan. volgens mij staat het ganse huisje vol met nog van die koetsen en dingen. En, Ook een is de echt van de Horstelwegers. ja, van Essen. Oké, komt goed. Dat is eigenlijk